Hey YouTube, welkom terug bij een nieuwe review. Het is tijd voor een bier uit de stedentrip van Brouwerij Bierverbond uit Amsterdam. En we gaan vandaag het Zwartsbier reviewen. We zijn beland in de Weimar. We krijgen hierna nog Bamberg en München. Zwartsbier, je ziet ze niet heel veel. Zeker in Nederland niet. Als je in Duitsland wel eens komt, kan je ze zeker wel vinden. Maar in Nederland ga je ze niet heel veel zien. Dus dat is echt heel erg leuk dat de brouwerij dat gemaakt heeft. Ik zal even lezen wat erop staat. Een zeer donker bier dat desondanks heerlijk licht is om te drinken. Zwartse bier is een bierspecialiteit uit de deelstaat Thüringen. Al in de 17e eeuw brouwde brouwerij Köstritz dit bier dat sinds de Duitse eenwording in populariteit toeneemt. De smaak van, dit donkere bier is veel lichter dan de kleur doet vermoeden. De gebrande mout die zorgt voor de kleur, worden tijdens het brouwen slechts kort toegevoegd. De lichte bitterheid van de hop zorgt voor een aangenaam en doordrinkbaar bier. Meer kan ik er eigenlijk niet over zeggen. Ingrediënten, water, gerstemout, hop en gist. Zoals ik zei, er komen hierna dus nog twee bieren die gereviewd gaan worden. De voorgaande bieren, hiervoor zijn we in Keulen geweest, in Düsseldorf en in Dortmund. Een Kölsch. Wat was er in Düsseldorf, weet ik eigenlijk niet. Geen idee, in Dortmund was een Dortmunder. Ga de reviews checken. Hele toffe serie als je het mij vraagt. Laat even weten wat je van de serie vindt. We gaan hem even in een glas schenken. Hij heeft inderdaad een lichtbruine. Lichtbruin schenkt hij in. Heeft een beetje een gloed onderin. In de camera ziet hij echt bijna zwart. Met een hele kleine, snel verdwijnende schuimkraag. Een beetje gebroken wit tegen licht kaki aan. We gaan snel naar de neus. Moutig. Een zoetje. Een beetje, heel klein beetje. Komt die moutigheid naar voren. Een beetje roasty toasty is een heel groot woord. Het ruikt echt als. Als een heel mooi zwarte bier. Ik ben heel benieuwd. We gaan hem snel proeven. Proost. Heel licht inderdaad. Maar je proeft zeker wel die moutigheid te zitten. Zeker in een beetje licht gebrand. Heel licht. Heel crisp. Jammer dat de schuimkraag er niet op zit. Maar de kleur doet anders vermoeden. Als je dit zo zou zien, zou je ook denken: dit zou echt een dikke vette barrel-aged stout kunnen zijn. Of een black barley wine. Maar niets is minder waar. drinkt heel lekker weg. Maar dat is ook logisch met 5% natuurlijk. Ik vind hem heel erg leuk gedaan. Wil je de score weten? Ga even naar Untappd. Zoals ik zei, er komen hierna dus nog twee andere bieren uit de serie voorbij. Het heeft even geduurd voordat ik weer met deze serie begonnen ben. December kwam er weer tussen. En hierna dus nog twee reviews daarvan. Untappd, daar kan je dus de score vinden. Ik ben ook te vinden op Facebook en Instagram. En TikTok. Dit was hem eigenlijk weer voor deze review. Ik kan er niet meer van maken. Ik ga nog lekker van het bier genieten. Ik zou zeggen proost en tot de volgende keer. Cheers.